In de wereld van logistiek en verpakkingen kom je veel planken, balken en multiplex tegen. In allerlei vormen en maten. Van enorme houten kisten tot de veel kleinere pallets. Hout speelt een belangrijke rol als verpakkingsmiddel in de logistiek. Een van de belangrijkste toepassingen is hout voor industriële verpakkingen. Dat met name wordt gebruikt voor het maken van kisten, kratten en houten frames om machines in containers te stuwen die aan boord van schepen worden geladen. Daarnaast wordt veel hout gebruikt voor de productie van pallets, die voor de export en de binnenlandse logistiek enorm veel worden gebruikt. Alleen al binnen Europa zijn zo'n 4 miljard houten pallets in omloop. En tenslotte wordt veel hout gebruikt bij het repareren van pallets, als delen van kapotte pallets moeten worden vervangen. De gebruikers van de drie groepen zijn de machinefabrieken die hun producten willen exporteren. Dat zijn de gebruikers van de exportverpakkingen. En moet je denken aan de grote machinefabrieken die naar China iets willen exporteren. De gebruikers van pallets, dat is bijvoorbeeld Ahold en Heineken is een hele grote afnemer. Hè, die in de retail zitten, die supermarkten moeten beleveren. Die pallets die gaan in vrachtwagens door Nederland en door Europa heen. En omdat die pallets een lang leven hebben, moeten ze vaak ook gerepareerd worden. En dat doen palletreparateurs. En daar gaat ook een grote stroom hout naartoe. In de wereld van de verpakkingen voor logistieke toepassingen is hout dus niet weg te denken als materiaal. Er zijn wel alternatieven voor hout, bijvoorbeeld kunststof, maar die blijken in de toepassing lang niet zo makkelijk beschikbaar en zeker niet zo snel en gemakkelijk te bewerken als hout. De kosten van bewerken worden dan veel hoger en de alternatieven laten altijd reststoffen na. Een ander materiaal dan hout is eigenlijk moeilijk denkbaar, want dan kunnen wij niet de korte levertijden halen en dan zeker niet de kleine series produceren zoals wij dat doen. Want hout is dusdanig makkelijk bewerkbaar en verwerkbaar dat daar geen alternatieven voor zijn als kunststof of metaal. Aluminium is wel zacht, maar is het ook weer moeilijk te verwerken en duur in aanschaf en dergelijke. Dus er is eigenlijk geen ander materiaal. Ja, multiplex, maar dat is ook van hout gemaakt. Voor hout is dus geen alternatief. Maar zou er een reden zijn om een alternatief te wensen? Eigenlijk niet. Want hout is meer dan voldoende voorhanden en het gebruik is uitermate duurzaam. Duurzaam is dat je het eigenlijk oneindig kunt blijven gebruiken en kunt blijven hergebruiken. En hout leent zich daar bij uitstek voor, want het komt uit productiebossen. En in die bossen wordt tijdens het groeien van de bomen de CO2 vastgelegd. Die als hout helemaal aan het einde van zijn levenscyclus is aangekomen, weer loslaat in de lucht. En dat is een hele korte CO2-cyclus. De productie en het gebruik van houten verpakkingsmateriaal vormt een milieuvriendelijke kringloop, die per saldo geen CO2-uitstoot veroorzaakt. Integendeel, de grondstof hout wordt geproduceerd in productiebossen die steeds groter worden, omdat gemiddeld maar 60% van de aanplant wordt gekapt. En tijdens de productie van hout, dus tijdens de groei, nemen bomen CO2 uit de atmosfeer op en maken daar zuurstof van. Als je dat bedenkt, is het vreemd dat er soms zo kritisch wordt gesproken over het gebruik van hout. Waarom er kritisch wordt gekeken naar het gebruik van hout in verpakkingen, komt denk ik dat mensen een beetje een negatieve associatie hebben met het kappen van bomen. En dat komt, is denk ik, doordat we heel veel tropisch bos gekapt hebben zien worden de laatste decennia. En daar ligt ook een groot probleem. Maar dat heeft eigenlijk niks te maken met waar het hout voor onze verpakkingen en onze pallets vandaan komt. Dat komt allemaal, of heel veel komt uit Europa, uit Europese productiebossen, Scandinavië, heel veel. Dat zijn allemaal gecertificeerde bossen. Dat wil zeggen dat heel goed in de gaten gehouden wordt dat er geen bos gekapt wordt wat moet blijven staan. Hè. Oerbos, dat blijft staan. En het bos wat wel gekapt wordt, dat wordt herplant een jaar later of 2 jaar later. Het bosareaal groeit ook. En dat betekent dus dat er per saldo eigenlijk nog minder gekapt wordt dan dat er aangeplant wordt. Hout wordt dus geproduceerd in een duurzaam productieproces met een CO2-neutrale cyclus. Voor de alternatieven van hout ligt dit heel anders. Ja, hout ten opzichte van kunststof, dan is hout is duurzamer. Plastic kan gerecycled worden, maar heeft een inherent nadeel. Is dat het per saldo CO2 aan de atmosfeer toevoegt. Die er eerder nog niet was. En met hout is dat niet zo, want CO2 in hout, die was er al en is gewoon weer opnieuw vastgelegd in een hele korte cyclus.
En dat is met plastic en maar andere kunststoffen ook niet na te doen. Dat is het mooie van hout. Hout is dus in de productie veel duurzamer dan de alternatieven. Maar ook de wijze waarop hout vervolgens in de verpakkingsbranche wordt verwerkt, wordt steeds duurzamer. Het verbeteren van duurzaamheid in de houtverwerkende industrie, daar zijn meerdere initiatieven voor. Er wordt zoveel mogelijk gestreefd naar recycling van het hout, van hergebruik van het hout in een aantal stappen. En die kun je dan benoemen als de ladder van Lansing. Die zegt dat je iedere keer eigenlijk één stapje moet afdalen naar een volgende wijze van hergebruik, totdat je aankomt bij de allerlaatste. En dat is bijvoorbeeld verbranden in een elektriciteitscentrale als biomassa, waardoor die CO2 weer vrijkomt. En al die tussenliggende stappen zijn er nog heel veel mogelijkheden voor recycling. Duurzaam omgaan met hout begint met hergebruiken. Dus pellets meerdere malen inzetten door roulatiesystemen en pools. Als pellets die zo lang mogelijk zijn gebruikt beschadigd raken, is de volgende stap reparatie. Want een kapotte plank is nog lang geen kapotte pellet. Reparatie is goed mogelijk met ook weer materiaal dat ruimschoots voorhanden is. Het is handwerk waarbij gebruikte pellets worden gesorteerd naar type en kwaliteit en de kapotte onderdelen met het juiste hout handmatig in originele staat worden hersteld. Een gerepareerde pellet heeft weer de originele sterkte en gebruikseigenschappen, zodat hij de logistieke keten weer zonder problemen kan doorlopen. De gemiddelde levensduur van een pellet wordt op die manier 5 tot 7 jaar. Als vervolgens reparatie van het complete product niet meer mogelijk is, wordt de aandacht gericht op het zo lang mogelijk hergebruiken van het materiaal waar de pellet van gemaakt is. Het wordt uit elkaar gehaald en versnipperd om er bijvoorbeeld spaanplat van te maken of klossen die weer in nieuwe pellets terugkomen. Als hergebruik van het materiaal ook niet meer mogelijk is, dan wordt als laatste stap gestreefd naar hoogwaardige terugwinning van de energie die in het materiaal is opgeslagen door verbranding. De warmte die bij de verbranding van afvalhout ontstaat, wordt vaak weer teruggeleid in het productieproces en bijvoorbeeld gebruikt om de droogcabine of kantoren te verwarmen. En als je dat nou maar grootschalig doet, ja, dan is dat heel duurzaam, veel duurzamer dan meteen het weggooien van het product, want dat is helemaal niet nodig vaak. Hout als verpakkingsmateriaal is dus eigenlijk onvervangbaar. Hout is in de basis een duurzaam geproduceerd materiaal. En je kunt hout ook heel duurzaam toepassen door verstandig omgaan met eindproducten en intensief recyclen. Dat is de kracht van hout. En daarom gaat hout als verpakkingsmateriaal heel lang mee.